Schoofs. En Franks, goede controle. En zo kan hij meteen openen op de rechterkant. Hermans, trappen en scoren! Geoffrey Hermans opent de score voor KV Mechelen in het begin van de tweede helft. Kent een heel moeilijk seizoen bij Malinois. Maar kijk hier, wat een moment om zijn eerste te maken voor Malinois. Wat een goede trap. Vooral ook van de Antwerpenaar. Voor KV Mechelen slechts een hoekschop. Nou, die geraakt daar niet weg. En uiteindelijk is het een doelpunt. Daarstraks was het niet prijs voor de jonge Aster Franks. Maar nu heeft de 17-jarige middenvelder Hendrik van Kronbrugge toch de grazen genomen. En neemt de KV Mechelen een serieuze optie op de driepunter. Meer dan dat eigenlijk, want het is 2-0. Met nog 18 minuten op de klok. Dient voor KV Mechelen. Ja, en ik denk dat ze willen doorgaan op hun elan. Intussen is Ben Amet erop gekomen, maar daar is KV Mechelen al opnieuw. Ferdi Druijf voor zijn tweede. Ferdi Druijf! Ferdi Druijf! 3-2. De korte hoek. Boutet, ondanks zijn goede wedstrijd, toch al drie keer geklopt. Foulon, altijd veel intensiteit in de actie. Veel drive en grinta. Hermans. KV Mechelen speelt naar de eigen spionkop. Antonio voorbij Patrice. Antonio! Binnen! En dan was het een accident waiting to happen voor Anderlecht. Hij heeft Paars-Wit in de eerste helft al een keer gewaarschuwd. Het is perfect. Goed zijn snelheid gebruikt, die eerste meters. De bal voorbij zijn tegenstander tikken. En dan goed uithalen richting de verste hoek. Daar is Kuipers. Dit is de kans en dit is de goal. Mooie, mooie trap voor Kuipers. KV Mechelen staat ineens langszij. Veel ruimte daar voor Kuipers. Goede tik van Heireman. Schoof zegt spelen in het centrum. Dit is een schietkans met een lopje en de goal van Rob Schoofs. 2-1 voor KV Mechelen. Een geniale ingeving van... Hier. Naar Wijstijl zegt, ja, geef maar, geef maar. Nog wel uitkomen daar van Mechelen. Ja. Ik weet niet, Mignolet kan toch wat beter doen, heb ik de indruk. Raakt hem niet goed? Nee. Het afzetten is ook niet echt geweldig. Maar alle credits voor Rob Schoofs. Toch de man